Oh. Hoi. Heeft meneer gedronken? Een klein beetje te veel, denk ik wel. Ja, de rest is ja, wat minder. Weet meneer dat hij zijn broek niet aan heeft? Oh nee, ik wist dat niet. Godverdomme. Allee, je hebt dus niet genoeg gedronken om te mogen rijden. Dag Kom hè. voor. Allee, wacht nog eens uit het raam, dan zijn we zeker. Oh. Maar goed gespeeld. Vind Amai, echt als chance dat ik heel mijn, welvaardig deze keer. als chance dat ik mijn broek uitgedaan heb. Ja, ja. Ik doe de deur dicht. Yo yo, bros en bitches! Ik kom juist van mijn crib waar ik een beetje aan het chillen en aan het boezen was. En ineens kreeg ik trek in zo'n lekker broodje bij Pauw. Dus ik vroeg me af of jullie mee wilt komen eten met mijn homies. Maar Maria, wat zeg jij nu allemaal? Daar bestaan we niks van, ze? Wacht, ik zal het anders uitleggen. Yo, is dag, een rapper, staal, crib, daar slaap ik dag en nacht. Verplicht in elke zin, zwijg, dat is hoe ik beweeg. Bros en bitches, zijn jullie allemaal? Poes, dat is juist het materiaal. Mijn homies geven van katoen. En chill is wat ik ga doen. Yo,